Melkveehouders zijn het hele voorjaar en de zomer bezig met het aanleggen van een ruwvoervoorraad voor de winter. Een tijdrovende bezigheid. Welnu, het voercentrum Leeuwarden neemt het dagelijks voeren van de koeien volledig uit handen van de boer. Het voercentrum is van origine een buitenlands idee. De veehouder die gebruik maakt van de diensten van het voercentrum wordt begeleid door een bovinoloog. Het voercentrum levert wekelijks kengetallen aan, zodat de veehouder een goed zicht houdt op de rentabiliteit van zijn bedrijf. Ja, wij krijgen dus dat ruwvoer van die veehouders, die krijgen we hier binnen. Dat zie je hier. Dit is een kuilbult van 24 melkveehouders. Dat ruwvoer mengen wij met andere producten om het tot een zo goed mogelijk rantsoen te maken voor die melkkoe. We hebben een nutritionist en een bovinoloog. De bovinoloog die begeleidt onze melkveehouders en de nutritionist die zit hier op het voercentrum en die zorgt ervoor dat het voer goed is. Dus de nutritionist die maakt een rantsoen op basis van het ruwvoer en die zoekt daar andere grondstoffen bij. En die grondstoffen dat kunnen zijn perspulp, aardappelvezels, nou, noem het maar. Wat er maar beschikbaar is in de markt. Zo maken we een goed rantsoen voor onze koeien. Het financiële voordeel ligt tussen de 0 en 3 cent per liter. Als bijkomend voordeel ligt er geen kuilgras meer op het erf van de veehouder. En de arbeidspiek rondom het inkuilen is er niet meer. Het voercentrum is een succesvol project, gebaseerd op gezamenlijke kennisinbreng van de melkveehouder, de fourragehandelaar, de loonwerker en een agrarisch adviesbedrijf. De geboden besparing maakt deze manier van werken commercieel interessant. En er bestaat dan ook veel belangstelling voor dit concept bij melkveehouders. Gemak dient de mens, absoluut. Het is gemakkelijk dat zij iedere dag op hetzelfde moment het voer brengen. De koeien reageren erop, die weten, hey, die wagen komt eraan, ons eten komt eraan. En het is gewoon een goed rantsoen en ze doen het er gewoon heel goed op. Dat is het belangrijkste. Bovinoloog is een rundveespecialist. Hij zorgt ervoor dat het rantsoen samengesteld wordt en hij monitort. Hij kijkt wat doen de koeien met het rantsoen. Als er zaken niet goed gaan, als de koeien te weinig melk geven, het vet en eiwit is te laag, het ureum is niet goed, dan wordt er bijgestuurd. Dus hij gaat alle bedrijven langs en hij kijkt wat gebeurt er gebeurt.